Welkom bij weer een nieuwe voorleeskoffer. Oh jee. Ik ben nog een beetje slaperig. Ik heb vannacht niet zo lekker geslapen. En daar gaat het verhaal van vandaag ook over. Kijken jullie mee? Het heet Slaap, schildpad, slaap. En we hebben ook een kleine schildpadsvriend bij ons. Schildpad draait zich om. En om, en om, en om. Ja hoor, zucht hij na een poos. Nu zit ik in de knoop. Vleermuis wordt wakker. In de knoop? Ja, dat heb ik ook wel eens, gaapt Octopus. En de vogel giechelt. En Bok reed schildpad los uit zijn slaapzak. Waarom help je niet? Slaap je niet? Omdat ik woel, zegt schildpad. Ah, zegt vleermuis, ik pak mijn pan. En de vleermuis die pakt en maakt een heerlijk kopje warme melk voor de schildpad. En hij drinkt het op. En? Vraagt de vleermuis. Schildpad puft. Oeh, ik zit vol. Vol slaap, zegt de vleermuis. Nee, zegt schildpad, vol melk. En de vogel schraapt zijn keel. Ik weet iets. Slaap, schildpad, slaap. Zingen de anderen heel laag en heel traag. En, vraagt vogel als het is afgelopen. En schildpad grijnt. Ja, mooi. Ja, maar ben je moe? Vraagt vogel. Nee, wakker, zegt schildpad. En octopus geeft iets aan schildpad en ze fluistert erbij in zijn oor. En, vraagt octopus en schildpad sabbelt op de speen. Lekker, zegt octopus. Ja, maar ook een beetje raar, zegt schildpad met een volle mond. Zo val ik niet in slaap. Dan zit er maar één ding op, zegt Bok. Wiegen. En ze draaien schildpad op zijn rug. En ze wiegen hem heen en weer. Het lijkt me wel heel leuk. En, vraagt Bok, doe je al wel je best? Echt, zegt schildpad, ik wil slapen. Maar het lukt me niet. Moeilijk hoor, zegt Octopus. Ja, zegt Vogel. Heb je anders zelf een idee? Er is wel iets, zegt schildpad. Maar ja, hij schudt zijn kop, dat kan niet. En Bok snuit, wat kan niet? Een stukje rijden, zegt schildpad. Dan val ik altijd in slaap. Maar we hebben geen auto. Nee, zegt Bok langzaam en hij kijkt om zich heen. We hebben geen auto. Maar er staat wel een mooi schuurtje. En ze bouwen van het schuurtje een mooie auto, zodat de schildpad kan slapen. En hij zit ook heerlijk met zijn ogen dicht. Heerlijk. Ik denk dat ik ook nog even ga slapen. Tot de volgende keer. Doeg!